Ja, we zijn een beetje gek aan tennisje. Sta op, pak je bal uit je broek, sla hard tegenaan en hou de moed. Het voelt fokt. Met de racket in je broek, dan stijgt het bloed naar je kop en de bal die dropt. Ja, het is er toch net echt waar voor of zo? Nee, dat vonden wij ook net. Maar ja, toch maar. We willen maar bewegen. Nou, we zijn wat ouder en we moeten dus bewegen. Nou, de gezelligheid, hè? Voorop. Voorop, hoor. Maar ook het bewegen, wat heel, zo op zo'n manier leuk is. Hè? Leuker dan ja, in je eentje te gaan wandelen of zo. Hè? Maar ze zijn wel fanatieker dan ik ben. Ja? Ja. Want ik weet u vleun denken. Ja, want je dan liet je ze in de steek. Hè? Als hij een afzijt, dan leurde maar 3 uur. Dus dan kun je net. Hè? Dus dan wel een beetje drukker achter. Zo, net zo lang stilstaan zijn we, hè? Nee! Oh, Jurre, krijgt dat je hem vieren wilde? Ja, dan krijg je het koud dan. Oh, nou, dan sjuggen we nog even een stukje. Nou, Nou, Toch je best, dames. probeer de maar stand ik heb de set nu verloren. Nee, het was 40-15 denk ik. Oh, ja.